Keep them rolling van Noord-Oost-Friesland had hun toerit houden op 6 mei 2017. De start weer bij de Kleinse in Oudkerk, waarvan men vervolgens nog een rit van Noord-Oost-Friesland. Dit is een club van enthousiaste vrijwilligers die het leuk vinden om te sluiten aan oude voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog. Waarom vind je dit zo belangrijk? Waarom is het belangrijk? Ja, dit mag je als elke keer toch wel gedenken op 4 mei en 5 mei mag je dat we vieren. En je mag dat wel naar boeken te brengen door middel van oude voertuigen en de verhalen die erbij hebben. Wat is er zo heen van het hele gebeuren? Nou, als je bent wat voertuigen bij op dit moment, ja, dat is een Canadezen, dat is een Ford. En ja, dat is wel een zeer gewild voertuig, want die heeft echt Friesland bevrijd natuurlijk. De rest is heel veel Amerikaans en Brits. En, maar die Canadezen die lopen wel op het onderdacht vooral. Wat is nou eigenlijk de doelstelling voor Keep them rolling? Wat wil men je maar bereiken? Nou ja, je wil naar boeken te brengen dat het materieel dat wil je gewoon in ere houden. En zien dat je dus de bevrijders die op deze manier dankbaar wezen kennen en maten voor de bevrijding van ons land in de Tweede Wereldoorlog. Het is iets wat uiteindelijk nooit verlengd is, mooi. Nee, absoluut niet. Nee, nooit verlengd. Nee, dat is een ding dat wees is. Jelmer, kun je wat vertellen hoe dat apparaat is? We hebben nog voorstenen. Jazeker, dit is een GMC Bolster. Deze bolsters zijn maken om hoe de Rijn heen te komen, hè? Dus de brugdelen en de pontons. Je zet een kade bovenop, die kade komt erachter en daar komen 2 pontons daar bovenop te lezen. En hoe moet ik me dat voorstellen? Nou, als je zou voorstellen, die kade hing erachter, die pontons hing je op een kop, lees je die tussen die 2 jarmen zien die je bovenop zit. En daar werden ze mij vervoerd. En dan waren ze naar de rivier gebracht. Dan kwamen die pontons met de achterkant in Brouwen. En dan weer nog zo'n auto die hier de braagdelen en die waren van aluminium. En die waren door Hennelijn. Alleen dat deze voertuigen zijn bedoeld en maken om over de Rijn heen. Maar daar winst het let kleed mee. Dus deze voertuigen gaan eigenlijk in oorlog net volle chance dienen. Ze gaan later wel bot helpen om de boel weer op te roemen en te renoveren.